Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Tip 2. Denk goed na over hoe je jezelf gaat onderhouden in Frankrijk. Als je som geld hebt, is het natuurlijk geen probleem. Maar als je gewoon nog je geld moet verdienen, is het wel handig om erover na te denken. Veel mensen hebben het over, denken dan aan een bed and breakfast. Nou, dat was voor ons geen optie. We hadden het idee van, dan gaan we lekker naar Frankrijk, rust, ruimte, vrijheid. En dan lopen er allerlei mensen op jou terrein rond waar je aardig voor moet zijn. En servicegericht en klantvriendelijk. Nee, dat zagen we niet zitten. Ik ben tekstschrijver. Ik had toen mijn tekstbureau voor de emigratie. Dus ik dacht gewoon, nou, dat neem ik gewoon mee naar Frankrijk. En dat kan je makkelijk online doen. Er zijn ook allerlei andere online werkzaamheden die je kan doen. Je hebt ook zelfs websites voor digital nomads. Waar je allerlei ideeën op kan doen. En zo doen we het nu. Ik werk nu vooral als tekstschrijver voor Nederlandse klanten. En Sander is voornamelijk met het huis bezig. Zijn plan om een tuningsbedrijf te beginnen is eigenlijk een beetje in het water gevallen door de coronacrisis. Want alle motocross teams die vallen momenteel uit elkaar. Er worden nergens motocrosswedstrijden gehouden. Dus om daar nog een beetje mee te kunnen beginnen, dat is eigenlijk in duigen gevallen. Helaas. Maar goed, we gaan gewoon lekker door hier. En hij verzint nu allerlei nieuwe dingen om nog self-sufficient te worden met energie, met water. En die kunnen we dan de komende tijd, jaren gaan uitrollen.